Johan Buis. Nee, dat druk hè? Dankjewel, ik ben Chris van Deur, ik ben 28 jaar. Ik woon inmiddels al mijn ganse leven op Boekel. Dagelijks even werk bij Seacon Logistics in Venlo. En dat verzorgt de import van goederen over de ganse wereld naar Nederland, Boekel, Zwamen, maakt niet goed. En dat doe ik daar. Oké, ja, en wie lang van tevoren kreeg ze dus te horen dat ze prins mocht worden van de Quackerte? Ja, inmiddels wist ik dat een maand of 2, 3 geleden hebben ze mich toch wel gevraagd. Op een gewone doordeweekse avond werd ik opgebeld, dus gingen ze op mij voor de deur. Ja, toen heb ik uiteraard gelijk ja gezegd. Geloof je, dat is natuurlijk chic. Mocht ik die spreuk ook weten? Mijn spreuk is gebaseerd op wat ik doe bij de Prinskapel. Daar speel ik op het trom. En daarom is mijn spreuk Vuursland door. Oké, ja, en dan sta je natuurlijk niet alleen. Toen hebben ze ook adjudanten. Stel die eens even voor. Klopt, ik heb 2 adjudanten. Mijn eerste adjudant, dat is mijn broer. Daar ben ik een jaar of 6 geleden ben ik daar ook adjudant bij geweest. En de andere adjudant is een goede vriend van mij, dat is Dominique Klumkes. En de eerste adjudant was Sjoerd van Deur. Ja, en dan ook een echte vraag. Ja, wie vind je dat? Ja, we beginnen met Ticht. Als ik goed begreep, was Ticht de broer. Ja, wie vindt ze dat om adjudant te mogen zijn? Ja, hij is dat natuurlijk ook bij mij geweest. En ja, dan duist er alles aan om een zo'n jaar voor die broer te maken. Hè? Oké, ja, en Dich, wie vindt Sticht dat? Ja, voor mij geldt eigenlijk hetzelfde. Ik bedoel, vroeger heen en Duitsers ook uit. Dat werd zich dan gevraagd. En natuurlijk zei ze dan, zongen daar heel lang over na te denken, zei ze meteen ja. En ja, vooral kunnen we een geweldig jaar van maken met z'n drieën. En laten we dan maar gauw aan gaan beginnen. Jazeker, dan rest me nog één ding en dat is zeggen, veel plezier. Dankjewel. Ja, even verzorging heb je al. Eerst adjudant. Eerst adjudant. Dat is even zin, dat wel. Voor de adjudant. Hey! Kopie! Ja, yes. Hoop dat je het goed vindt. Nee, dat heb ik al. Tjus, 17 man, hè? Wat maakt ze doen? Dat is een man met Leven op de baan, gezopen, vermiet zo klaar. Vanavond, dagen van weer, de toer weer, feest het op. Af naar voren, hoe dat gewerkt. Wat is gelukt? Ja, dan weer gewoon, gewoon lampen. Je moet Axel begrijpen. Axel. Maar ook de nachtegalen aanzuimen met de prins Brian in eerste serie. Van harte welkom.
de keelkopjes en ook de hoesmakers hier in Oeders eigen dorp. Wellicht van harte welkom heten. Ik zal even zien de persoonlijk welkom heten ook werden. Ja, kijk. Het is gelukt. We gaan het proberen. We hebben dit jaar een thema over, dat vastelavond maandag. En in het thema over hebben we het thema superhero. En we willen een beetje met in het video scherm wat veel liever nog met vorig hebben. Zet hem aan. We hebben allemaal superhelden voor de klaarstaan. Wat niet van de boekenlist. We nodigen u goed op dit seizoen verder van te gaan in het thema van de superhelden. Vanaf het creaties tot hier zijn komen. We mogen ook het eigen idee hoe te vullen. Is het de hoofd, is het de maat? Hebben we ons nee. We hebben onze eigen prins hier op de boeken. En ik kan u nog vertellen, het is niet de eerste keer dat onze prins wat hier achter staat, als er prins is, metgeeft op een uitstapje van de sterrenflikkers. Maar wel dat er metgeeft voordat er al prins is. Prins van 2019. Laat ik zien. Hier is voor prins Chris de Eerste. Wij mij net gedacht, wordt niet nemen. Hier zijn ze Chris van Deur. Hij is op van de zenuwen en zei net al, maak het niet te lang. Nee joh, een minuutje nog 30. Dit langer zal het echt niet duren. Chris, wie zei je? Echt goed, heb je zin om uit te beginnen hier in dit festivalseizoen? Maar voor dat het zoiets is, we hebben bij de prins normaal altijd volledig in pak staan. Maar deze keer niet. Normaal doen we altijd anders. Dan verkleden we ons prinsen uit en we gaan ze vanavond nu ook aankleden. Voordat we hier nog wel even willen laten gaan als prins, wil ik er nog heel graag Demi vragen om die prinsenhandschoen aan te doen. Hey, aan! En die werd geweldig rode pak, als ze zelf dus met formatief was en het rood was weer en niet het blauw. Ze hoort ook een chique steekpie. En Kim zou de steek willen opzetten die Chris. En ook een prinsenmedaille met het logo van de kwakkertje. Het overgaan het kwakkertje wat er dus niet al ongeveer een 70 jaar aanhing. Ook die is voor dich. Inge en dich de eer. 1, aan. Ja, dat kunt dadelijk aan. Zo zijn er dan, mevrouw. Maar voor het zie je dus, zou ik toch heel graag als voorzitter de 3 veren van de prins hier op Boekel hoe zullen staan. God mag het weten. En twee namen te drieën. Ik zou zich dan ook heel graag willen opsteken op die fantastische steek aan de linkerkant, zoals we hier op Boekel maken.
Oh, ik zie dat je dat goed vindt. Het is een geweldige slaapkamer, wanneer je elkaar al maken moet. Mensen, kom maar voor de video. Wat ik al met. Oh, straks zien we weg, dus nog zo verbonden komen. We zijn vorige week door het dorp geweest en we hebben